Had je 6 gegooid voor mij? Je bent geweldig. Dat is 1. Ati van Vliet sport om de Fjouwerwieken op de Kinect. En nu komt er dus een spelletje. Een minigame. Moet ik dat gelijk doen? Of? Ze helpt samen met de ontwikkeling van een spultje dat maken wordt door de NHL. Dat is goed voor mijn knieën. En kijk, dat is de bedoeling. Waar ik echt zoek naar wat voor bewegingen binnen gerelateerd aan mobiliteit. Die een hele belangrijke relatie hadden met zelfstandigheid. Bijvoorbeeld het kammen van het hier, of het onttrekken van een jaske, of het opstappen op een fiets. Dat zijn al je bewegingen die ook in de games zitten. De testgroep is heel enthousiast door het spultje en dochter fanatiek om mooi. Dus dat, dit been of dit been? Maakt niet uit als je met 3 keer... Nee, je moet op de plaats blijven. Ja nou, ik moet heel een goede zijn. En nou maar links of rechts. Maar dat enthousiasme smiet tot nota net een soort klanten op. Serious Gaming bestaat al een aantal jaren, maar dags ben er net een soort van op de markt gebracht. Het is nog redelijk nij. Het is nog in ontwikkeling. Het enige wij winnaars kennen is de gebruikers die we vregen, die zijn al enthousiast. Als wij berichtjes ophingen of we door berichtjes door het waar het mij wel willen, dan kregen we er best wel een respons op om dat mij te doen. Dat enthousiasme maakt dus nog omzet worden in klandizie. Terug al in het ontwikkelingstraject te praten met een distributeur, hoopt de NHL dat dit spultje wel verder komt als de testfase.